De zijkant van het blad is de bovenkant en deze zijkant is de onderkant. Oh, wat raar. Ja, inderdaad. Heel raar. Dat heeft alleen deze soort. Er zijn in Nederland een groot aantal botanische tuinen en ongeveer 30 daarvan die zijn open voor het publiek. En dat botanische dat staat in het beginsel eigenlijk voor onderzoek en onderwijs, maar daar gaat elke tuin op een andere manier mee om. Neem bijvoorbeeld landgoed Schovenhorst. Hier zijn 1,5 eeuw geleden allemaal bomen van over de hele wereld naartoe gebracht om te kijken of ze geschikt zijn voor onze Nederlandse bosbouw. Eigenlijk kan je dus zeggen dat het een soort buitenlaboratorium is. Een hele onverwachte botanische tuin is bijvoorbeeld Burger Zoo. En wij kennen dat allemaal als dierentuin. Je gaat naar Burger Zoo om naar dieren te kijken, maar ook bijzondere planten zijn er te vinden. Met name de tropische kas, oftewel de bush, is een hele mooie plek waar het stukje onderwijs naar boven komt. Want het is een hele toegankelijke manier waar mensen kennis kunnen maken met de jungle. Maar buiten het feit dat het eruit ziet als een jungle, hebben ze ook echt een collectie. En op hun manier beschermen ze ook bedreigde soorten planten naast de bedreigde soorten dieren. En dan hebben we natuurlijk deze plek, de Hortus Botanicus van Leiden. Met haar respectabele leeftijd van ruim 425 jaar is dit de oudste botanische tuin van Nederland. En vanaf het moment dat deze tuin haar deuren heeft geopend is er eigenlijk weinig veranderd. Want de eerste directeur, Carolus Clusius, die verzamelde al planten van over de hele wereld. En er werd ook onderzoek aan gedaan en vandaag de dag gebeurt dat nog steeds. Er worden nog steeds planten verzameld en er gebeurt nog steeds onderzoek aan. En deze tuin is ook gelinkt aan de Universiteit van Leiden. En deze universiteit heeft eigenlijk heel veel aan de levende collectie van de tuin. Veel van de planten die hier staan zijn dus historisch, omdat ze heel lang geleden hier naartoe zijn gegaan. En dat maakt ze vanuit een geschiedenisoogpunt heel erg interessant. Maar heel veel andere planten hebben hier ook hun laatste plek waar ze nog te vinden zijn. En dat maakt deze tuin heel bijzonder en heel waardevol. Eigenlijk een soort rijksmuseum van het plantenrijk. En in alles wat bloeit gaan wij in de komende tijd bij een aantal van deze tuinen op bezoek. En we beginnen bij een tuin die zich specialiseert in de groep met planten die op het eerste gezicht niet zo heel spannend lijken, totdat je er iets meer over weet. Midden in een prachtige villawijk in Hilversum ligt het Pinetum Blijdestein. Deze tuin is gespecialiseerd in coniferen en andere naakzadigen, waaronder de bizarre Ephedera's, maar daar vertel ik later meer over. Een pinetum betekent verzameling aangeplante naaldbomen. En dit pinetum vormt een van de belangrijkste coniferencollecties ter wereld. Nou, wat hier achter me staat, dat is wat iedereen wel herkent als een conifere. Zeg maar de heg tussen verschillende tuintjes. Maar conifer, de naam, komt van coni, dat betekent kegel. En coniferen zijn dus vaak kegeldragers. Maar een kegel heeft een bijzondere structuur. Hier heb ik bijvoorbeeld een dennenappel, zoals we die wel kennen. Maar als we die doorsnijden, dan zien we dat hij een centrale as heeft en dat die bestaat uit allemaal soort van dekschubben. En die dekschubben zijn vervormde naalden. En op die naalden vormen zich de zaden. Die zitten dus niet echt in een vrucht, zoals bij een appel, maar die liggen dus eigenlijk bloot op die schubben. En daarom hoort de conifer tot de naaktzadige. Maar de groep van naaktzadigen is enorm divers. Er zijn namelijk ook soorten die voor ons oog echt vruchten hebben, ook al hebben ze dat niet. Nou, hier in Pinetum gaan we die diversiteit even bekijken. Wat een mooie boom, hè? Nou, ik heb afgesproken met Hans van Roon. Hij is de tuinbaas hier en hij kon ons alles vertellen over de bijzondere geschiedenis over deze tuin. En daar staat hij. Hoi Hans. Hoi, alles goed? Ja, prima. Ja, nou ja, ik heb natuurlijk 100.000 vragen, maar misschien kan je even vertellen wat de geschiedenis van de tuin. Laten we bij het begin beginnen. Ja, nou, het is een onderdeel van een landgoed geweest van een rijke bankier, Blijdestein. En die had het hoofdkantoor in Amsterdam, dus die zocht een plek om te wonen. En die heeft hier het landgoed ingericht. Ja, dat was echt hip in die tijd. Dus mensen hadden gewoon eigenlijk geld te veel.
En planten waren natuurlijk fashionable, ook omdat ze natuurlijk elkaar een beetje de ogen willen uitsteken. En nu, want hoe lang is dat geleden? Het is ongeveer iets meer dan 100 jaar geleden. Oké. 1880 is die man hier gekomen en in ongeveer 1900 heeft hij deze collectie gedeeltelijk verzameld. Ja, laten we wel zijn. Hè. De mensen zoals jij en ik waren wel de belangrijkste mensen. Hè. Wij bepaalden hoe de tuin er eigenlijk bij stond. Ja, het is net zoiets dit als een postzegelverzameling. Je weet er eigenlijk niet veel van, maar je begint gewoon te verzamelen. En ja, uiteindelijk kreeg je natuurlijk steeds meer kennis. Ja. Maar de grootste kennis was de tuinbaas die het allemaal verzamelde. Ja. Zijn er ook nog planten over die zeg maar door hem zijn meegenomen, die door hem zijn geplant? Zijn die er nog? Ja, dat ga ik jou even laten zien. Dan moeten we even verderop gaan lopen. Oh, dat is leuk. Ja. Ja. Oké. Kijk, hier heb je een Cunninghamia, een spiesden. Kijk eens hoe mooi die kegels zijn. Ja. En het grappige is, als je daar naar boven kijkt, dan zie je dat er uit zo'n kegel Inderdaad, ja. komt weer een Komt weer een twijgje. twijgje. Dus eigenlijk zie je dus dat zo'n kegel eigenlijk een onderdeel is van het tak. Ja, en de schubbers Maar zijn dus vergroeid. eigenlijk aangepaste naaldjes van de boom waar dan de naakte zaden op liggen. Ja. Vergroeid tot een kegeltje. Ja. Nou, ik vind trouwens die Cunninghamia vind ik een ontzettend mooi conifeer. Het ziet er altijd uit alsof hij net uit een regenbui komt. Maar Ja. waarom wordt hij zo zelden gekweekt? Ja, nou, mensen vinden hem vaak wat slordig, Ja. omdat hij gehele takken laat vallen Ja. als ze wat ouder zijn. Ah, ja. Een andere conifeer laat naaldjes vallen na een paar jaar. Deze laat hele takken vallen. Ja, dat zie je ook onder Dus- de boom. En die liggen, blijven er vaak even in hangen, dus dan ziet het er een beetje uit alsof er iets mis mee is. Ja, oké. Nu we hier staan, Rogier, dan kunnen we nog een van de bomen zien die Blijdenstein zelf heeft aangeplant. En dat is de Reuzenzilverspar. Oh, die grote. En dat is de hoogste boom van Hilversum. Ja, zeg dat Hij is wel, ja. 34,5 meter. Zo. Ja, dat is echt een woudreus in een woonwijk, hè? Hij is lang, hè? Ja, Het is echt gigantisch. heel Ja. mooi zeg. Maar je ziet, een abies, een zilverspar, wordt eigenlijk niet zo oud, hè? Nee, Dan praat je over 300 jaar of zo, Ja, dan heeft ja, hij het ja. wel gehad. Terwijl Ja. andere bomen wel 1000 jaar oud kunnen worden. ja. Maar in de tijd van nou ja, dus zeg maar 1890 was dit een aanmerkelijk bijzonderdere boom dan vandaag de dag natuurlijk. Vandaag de dag kun je natuurlijk qua transport veel sneller Ja. overal vandaan dingen Ja. halen. Maar ik denk sowieso voor een hedendaagse tuin is dit natuurlijk per definitie Nee. niet geschikt. Dus het zal nooit Nee. een populaire tuinplant worden. Absoluut niet. Maar wel leuk, want hij komt dus uit de Verenigde Staten. En het hout is niet heel bijzonder, want Nee? hij Oké. heeft, een conifeer heeft hars Ja, in de stam. Maar deze heeft alleen het hars aan de buitenkant. oké. Je ziet ook vaak bij die abiëssen dat ze van die blazen aan de buitenkant hebben, gevuld met hele dunne hars. Ja. Dit is een Pizzia, dat is een spar. En die heet Maximo Wixii. En die komt uit Japan. En daar hebben ze hem zo gebruikt, de mensen, voor allerlei tempels te bouwen, dat die gewoon er haast niet meer is. En dit is waarschijnlijk de enige boom in Europa. Oké. Kijk, nou ben ik best wel een plantenliefhebber, maar ik moet eerlijk zeggen, als ik dit in het bos zou tegenkomen, zou ik toch denken het is een kerstboom. Wat maakt dit ding nou zo bijzonder? Ja, dat is wat wetenschappers dus kunnen bepalen. Aan de hand van de lengte van de naaldjes, aan de hand van de kleur van de twijgen, Ja. de schors van de boom, kunnen ze zien dus dat het helemaal geen gewone spar is. Nee. Maar dat het echt een exemplaar is uit Japan die bijna uitgestorven is. Dit is leuk. Heb ik het goed als ik zeg dat dit één boom is? Dat heb je helemaal goed. Het zijn eigenlijk wel verschillende bomen, maar ze zijn ontstaan uit één boom. Ja, precies. Kijk, Ja. wat je hier ziet, dit is de moederboom. Oh, Die ja. heeft takken gehad, die zijn gaan liggen op de grond en die zijn weer gaan wortelen. Dus die heeft zichzelf gestekt, zeg maar. Ja, ja. Je had het over een kerstboom. Ja. Nou hebben we hier een kerstboom staan. De meest verkochte kerstboom tegenwoordig. De Abies Noordmanniana, de Noordmanspar. Ah, En dit is er een als die wat ouder is. zo de je.
Nou, is de Noordman, hè, dat is wel de kwaliteitskerstboom. Maar hoe herken je nou de echte Noordman? Nou kijk, de echte Noordman, kijk hoe mooi dicht die is. Die is zo dicht dat als je op de takken kijkt, dan zie je het twijgje niet. Fijnsparren hangen ook naar beneden. Ja, en deze staan En de rechtop als zilversparren elkaar. staan recht op de boom, Ja. op de tak. Nou, dan komen we hier bij de Evedra's. Oh Die ja. zie je daar staan. Gaaf. Ik moet er weer vandoor. Nou, heel erg Tot bedankt. ziens. En tot de volgende keer. Maar dankjewel dat je alles hebt laten zien. En ik ga even fangirlen bij de Evedra's. Super, oké. Tot ziens. Dankjewel. Dag. Dit zijn de Evedra. En ik kan me best voorstellen dat als leken deze planten zien, dat ze denken wat een lelijke plant. Want ze zien er een beetje uit als verlopen brem. Maar deze planten zijn botanisch super interessant. Want het zijn naaktzadige, maar ze zweven een beetje tussen de coniferen en de loofplanten in. En de nauwste verwante, dat is het bizarre, dat is de Welwitschia. Dat is een hele bizarre plant uit Zuid-Afrika. Die maakt zijn hele leven maar 2 bladeren. En de gnetum. En de gnetum die kennen we als een boom uit Zuidoost-Azië. Die maakt eetbare zaden, daar wordt emping van gemaakt. Die kan je gewoon in de supermarkt kopen. En een aantal klimplanten. Maar als je die allemaal naast elkaar zet, kan je bijna niet geloven dat die planten aan elkaar verwant zijn. Evedra komen bijna over de hele wereld voor. Je vindt Europese soorten, je vindt soorten in China, maar bijvoorbeeld ook in Chili. Dus het is bizar hoe groot verspreidingsgebied deze planten hebben. En een collectie zoals deze is ook heel bijzonder, want je ziet ze bijna niet in cultuur. En ja, het zijn natuurlijk niet de mooiste planten, dus ik kan me ook voorstellen dat heel veel tuinen en ook liefhebbers denken van nou, die hoef ik niet in mijn tuin. Maar wat je hier ziet staan is de grootste collectie Evedra in West-Europa. Kijk, dit is wel leuk. Hier zie je een boom, dit is een conifeer, maar er is een Evedra in gaan klimmen. En Evedra's zijn tweehuizig, dus dat betekent dat ze of mannelijk of vrouwelijk zijn. En je ziet de vrouwelijke bloemen nog zitten. En als die nou bevrucht worden, dan ontwikkelen die zich tot een soort rode besachtige zaden. Hé, daar hebben we Rob. Hey, Rogier. Hoi, Hey. alles goed? Ja, Hoi. helemaal goed. Hey, Rob is de wetenschappelijk collectiebeheerder hier. En ja, wat houdt dat eigenlijk in? Nou, eigenlijk voornamelijk dat ik probeer de juiste namen bij de juiste planten te krijgen. Want dat is nog wel eens lastig. Het is echt microscopisch werk, heel veel werk, alles vergelijken met elkaar. En ja, wie wil dat nou in zijn tuin hebben? Het ziet er niet uit. Het zijn geen mooie planten, maar ze zijn wel heel boeiend. Ze zijn super interessant. Ik vind ze echt heel leuk. En wel. misschien juist omdat je ze niet bij mensen in de tuin ziet staan, zijn ze zo leuk om hier te zien. Ja, ik heb er zelf thuis wel een paar in mijn kast natuurlijk. Oh, toch Het is ook, ja. hartstikke leuk, ja. Ze zijn heel interessant. Wat Evolutionair gezien. vind jij verder nog dat je zegt, nou, wat moeten we nog echt zien hier in het Pinetum? De Tasmaanse hoek. En eigenlijk de zuidelijke coniferen. De zuidelijke coniferen is zo anders dan de noordelijke coniferen. Oké, ja. Een totaal andere wereld. Ja. De planten van Antarctica, de planten van Tasmanië. De planten van Antarctica, De planten dat van klinkt wel Antarctica. iets heel bijzonders. Hier loop je dus eigenlijk door een soort bos. Als je nou vroeger met je roeiboot naar Antarctica zou zijn gevaren, zo'n 60, 70 miljoen jaar terug, dan had je dit gezien. Alles wat we hier hebben staan. Dit stond er op de kusten van Antarctica en de binnenlanden van Antarctica. Hier hebben ze fossielen van gevonden. Pollen, tot in Zuid-Amerika en toe. Oké, Maar ook op Antarctica. wat bijzonder. Antarctische flora, daar denk je eigenlijk niet meer over na. Het heeft nog een handvol met hele kleine plantjes en misschien wat mosjes, maar dit soort dingen absoluut niet meer. Er zijn steeds meer fossielen bekend van Antarctica. Dit is de Lagerostrobos. Die wordt in het Engels ook wel Yuan Pine genoemd, omdat die langs de Yuan-rivier groeit. Maar het is helemaal geen den natuurlijk. Het is ook weer een familielid van de zuidelijke conifere familie, de Podocarpaceae. Ja. Ja, de Podocarpaceae-achtige. Deze heeft hier en daar nog een zaadkegel die er verbazend anders uitziet dan wat een dennenappel tegenwoordig is. Oh, hier zitten ze. Dit is de kegel. Oh ja, het is ook echt niks. Het is ook echt...
Het is ook echt niks, nee. Nee. En deze wordt bestoven via de wind. Ja. Hier hebben we een mannetje. Oké, dus dit is Nu, een vrouwtje. Dat is Ja, het vrouwtje, dit is dit is het mannetje. Dit is de stuifmeelleverancier. Ah, oké. Ik kan hier 2 dingen over vertellen. 1, als hij dus kegels heeft, die zitten er nu niet aan, dan is het massaal. Je doet even tik en een wolk Oh, van ja. stuifmeel gaat die kant op. Ja. Dat is 1. 2, dit is een stek van een plant die 10.000 jaar geleden ontkiemde. Wacht, dus dat wil dus zeggen dat in het moment dat dit plantje uit een zaadje kwam, toen loopte er dus nog gewoon mammoeten over aarde. Ja, zo lang oud is geleden. deze En dat is dit individu. Dit is een heel gek geslacht. Ja. Want wat je hier ziet, dat lijkt, Blaadjes. maar dat is Nee. geen blad. Ja. Phyllocladus, daarbij heeft de stengel eigenlijk het opvangen van de zon met bladgroen overgenomen van het blad. Hier zit een klein ja, haakje heel klein aan. haakje. Kijk, zie je hem? Ja, ja, ja. Hier kun je echt zien dat het blaadje een heel de klein rand schepje zit. aan de Ja. rand is van wat een blad lijkt. Maar dit is een stengel. Ja. En hoe kun je dat op een gegeven moment zien? Als er hier bovenuit het blad weer een stengeltje komt. Met een aantal blaadjes en aan. als hij natuurlijk kegeltjes maakt. En als hij kegeltjes Ja. maakt. Ja. Nou, in aanvulling wat ik buiten al heb verteld. Dit is nu een van onze meest bijzondere planten. Dit is Acmopile. Er is geen Nederlandse naam voor, maar de inheemse naam op Fiji, de enige plek waar die voorkomt, is walvisstand. Walvisstand. Dat is vanwege de vorm van de bladeren. Oh, ja. Dit is een plant die vroeger op Antarctica heeft gegroeid. Bizar, En ja. in Zuid-Amerika. Daar hebben ze fossielen van gevonden. Een hele bijzondere groep. En dat typische met die 2 rijen blaadjes. Ja. Echt een bouwplan zoals je dat op Antarctica tegenkwam. Pak een beet 80 tot 100 miljoen jaar geleden. Zo. Ja. Dus echt een relict. Een soort Dit is van, echt een relict. ja. Deze kwam op Antarctica voor. De hele zuidrand. Zuid-Amerika. Ze hebben waarschijnlijk ook fossielen in India gevonden. Australië zeker weten. Er is 1 soort op Nieuw-Caledonië, maar alleen deze soort op Fiji. Deze is alleen op Fiji te zien. En dit is dus ook weer een familielid van de zuidelijke conifera familie Podocarpaceae. Met een hele andere kegel dan we straks gezien hebben. Namelijk hier zien we dan hele kleine, nou lucifershoutjes zijn het nog niet eens. Halve ja. lucifershoutjes. Ja, inderdaad. Het staat als een soort kaarsje, staat hier rechtop. Ja, dat is het kegeltje, Ja. een zaadkegel van deze plant. Hij is ernstig bedreigd, maar op Fiji zijn ze het bewust van, dit is een zeldzaamheid. Ja, oké. Dit moeten we bewaren. Hij wordt wel gekweekt. Ze geven postzegels uit, ze beschermen de plant. Dus ja, er is aandacht voor. Dit is echt een relict van de tijd dat Antarctica nog subtropisch was. Bij de Acmopile zag je dat er een vergroting was van het bladoppervlak. Ja. Dat is om op dat zuidelijke halfrond, waar eigenlijk altijd een beetje te weinig licht was, ook toen al, zoveel mogelijk zonlicht te kunnen opvangen. Er is 1 groep van coniferen die lijkt niet op een conifer en die heeft als enige de mogelijkheid gezien om het blad zo breed te maken dat ze echt genoeg. Het lijkt op een gewoon blad, ja. Het lijkt op een gewoon blad. Dit is een blad met meer nerven. Bijna alle coniferen hebben maar 1 nerf. En daarom zijn die blaadjes ook zo smal, maar deze heeft er een stuk of 30. Ja. Dit is Agathis. Een conifer uit het tropisch regenwoud. Dat is ook hoge luchtvochtigheid. Hoef je ook niet zo te beschermen tegen droogte natuurlijk. Met druppelpunt, alles Ja, zit erop ja, en ja. eraan. Wie had nou gedacht dat er coniferen in het tropisch regenwoud... Agathis, een van de meest wonderlijke groepen die er zijn.
Nou Rob, echt heel erg bedankt voor de rondleiding. Ik wist dat het Pinetum leuk was. Ik wist dat er een hoop bijzondere coniferen was. Maar deze rondleiding heeft echt alles overtroffen. Ik ben echt heel enthousiast. Nou, ik ben blij dat je er zo van genoten hebt. We hebben hier een prachtige collectie zuidelijke coniferen en ik ben er zelf ongelooflijk enthousiast van. Ik vind het echt fantastisch. De Acmopilae natuurlijk, dat vind ik geweldig. Ik zou iedereen wel willen uitnodigen om te komen kijken, om dan een ander beeld van coniferen te krijgen dan men misschien nu heeft. Dus dit is heel graag gedaan. Ja, dat had u niet gedacht, hè? Dat coniferen eigenlijk zo interessant zijn. Zulke fascinerende planten. Ik denk trouwens dat de meeste Hilversummers hun eigen Pinetum niet eens kennen. Laat staan de rest van Nederland. En het Pinetum focust zich op naakzadig en heeft een aantal hele bedreigde soorten. Maar elke tuin in Nederland die kweekt dus iets anders. En alle tuinen samen hebben dus een hele belangrijke rol in het behoud van planten. En ja, er valt dus nog een heleboel te zien. Araucaria scopulorum uit Nieuw-Caledonië. Dat is dus een zuidelijke conifeer.